Mijn naam is Toon Scherdien en ik sta op nummer 4 van D66 Maastricht. D66 Maastricht heeft zich de afgelopen tijd in Maastricht, de afgelopen 4 jaar, hard gemaakt voor kwetsbare jongeren, voor mensen in de LHBTI-gemeenschap en voor meer inclusiviteit en diversiteit in onze gemeente. Maastricht is een diverse, tolerante en inclusieve stad, maar tegelijkertijd zijn we er ook nog niet. Daarom ben ik ontzettend blij dat we hier vandaag, ook voor de aankomende 4 jaar, met zoveel andere partijen het regenboogstembussakkoord gaan ondertekenen. En tegelijkertijd spreekt de afwezigheid van andere grote partijen ook boekdelen. Dat is iets waar we de aankomende 4 jaar heel hard aan moeten werken. Want diversiteit, inclusiviteit, tolerantie verdient een politieke meerderheid om aan te werken. Ik weet nog goed dat ik hier in Maastricht kwam. Ik was 17, ik kwam uit Arnhem, net begonnen met studeren hier. En in Arnhem op de middelbare school nog een beetje onzeker over mijn seksualiteit. Maar hier in Maastricht dacht ik ga met een schone lei beginnen. Ik kom hier uit de kast, ik zeg meteen, ik ben homo. Dat mag iedereen weten. Tinder gedownload, Grindr gedownload. Dan weten we allemaal een beetje hoe dat gaat verlopen. En dat was voor mij heel erg pril en reflecterend ook prettig. En ik heb de veiligheid mogen ervaren en de openheid mogen ervaren om in Maastricht te zijn wie ik wil zijn en de stappen te kunnen zetten om mezelf te ontwikkelen tot de Thomas die ik nu ben en die hier naar jullie spreekt. En tegelijkertijd weet ik ook dat vrienden dat niet altijd hebben kunnen doen. Die zijn in onveilige situaties terechtgekomen. Die hebben te maken gehad met grensoverschrijdend gedrag. En daar moeten we met z'n allen heel erg aan werken. En daarom vind ik het belangrijk dat we van alle goede dingen die in het regenboogstembussakkoord staan, dat we voornamelijk ook inzetten op jongeren en op studenten. Want daar hebben we er heel veel van in Maastricht. En dat betekent dat we moeten investeren in de juiste voorlichting, in campagnes over diversiteit, over seksualiteit, over gender, over consent. Op onze mbo's, op onze hbo's, op de universiteit, op middelbare scholen, op de werkvloer. Daar moeten we ons hard voor maken. En daar wil D66 Maastricht zich hard voor maken. Dat zullen we ook de aankomende 4 jaar blijven doen. Die kansen die ik heb mogen ervaren om te zijn wie ik wil zijn, dat we ook toekomstige generaties die kansen kunnen bieden. Daar zal ik me in ieder geval de aankomende 4 jaar ontzettend hard voor inzetten. En ik hoop dat u, wie er ook kijkt, mij die kans zal bieden om dat voor u te mogen doen. Dankjewel.